Deze week in Limbourgeois, de Goede Week voor Pasen met lijden als thema van de Matthäus Passion en een opmaat naar de paasdiners. In hoeverre is Pasen nog een traditioneel feest? Vroeger gingen de mensen mooi gekleed naar een restaurant met de hele familie. Doen ze dat nu nog? Hier op Château Neerkan zouden ze het kunnen weten, want hier hebben ze een jarenlange ervaring. Paasfeest, Pasen zoals het heet, is dat te vergelijken met Kerstmis in het restaurant qua beleving? Ja, zonder kerstboom dan. Maar... Ja, zonder kerstboom. Paastakken, hè? Ja. Ja, het is wel anders. Zeker, het is anders geworden, laat ik het zo zeggen. Het is een groot verschil gekomen tussen kerst en Pasen. Dat lag vroeger, vond ik, qua sfeer dichter bij elkaar. Vroeger was de aanloop de eerste week naar Pasen toe altijd heel rustig. Ja, nu kunnen we gelukkig zeggen dat het heel erg druk is. Eigenlijk elke avond volgeboekt. Ja, toen was het dan nog echt vast. Daarom. En dat kunnen we niet meer zeggen. Nee, dat wordt niet meer gevast. Nee, vroeger kwamen de kindertjes, die gekleed en allemaal dit. En ik heb nog onze dochter Marieke liep hier dan als paashaas met een mandje met eitjes. En ik had nog kuikens in een of andere aquariumbak hier. Dus allemaal die sfeer oproepen van Pasen. En die beleving vond men toen heel leuk. Maar dat is een beetje verdwenen. Is het wel een dag of een weekend dat het restaurant makkelijk vol loopt? Opmerkelijk is het dit jaar, moet ik echt zeggen. Dat is enorm. Zowel lunch als diner. En ook tweede paasdag. Meestal was dat zeg maar 60% van het eerste paasdag. Dat is ook vol. Hoe lang kook je hier eigenlijk al? Hier ben ik van 1980. Dus dat wordt september wordt dat 36 jaar. Dus Pasen, dat is ook al zo vaak beleefd hier in de keuken. Ja. Zie je daar nog een bepaalde ontwikkeling? Dat een diner of een lunch met Pasen vroeger totaal anders was dan tegenwoordig? Nou, het zit in ieder geval op een lunch. Je ziet toch altijd dat die gasten blijven komen. Het blijven feestdagen. Dus 's avonds en 's middags zit het gewoon vol. Ja. Dus wat dat betreft ziet men dat nog altijd als een feestdag. Ja. Uit eten. Of en er zijn natuurlijk een aantal gerechten en producten die men wel verwacht met een Pasen. Het paaslam is toch een product wat men terug verwacht iedere keer. Daar kom je niet onderuit bij. Nee. En dan hebben we natuurlijk ook nog dat is een regionaal product. Het lam kan van Lardenois, van Eperheide komen, van regio. Zuid-Limburg. Ja. Dus ook nu met Pasen komt hier lam op de kaart. Ja. Staat weer lamsrug staat op de kaart. Dat is traditioneel gewoon. En zijn er, want dat kan ik me wel voorstellen met een feestdag zoals Pasen, nemen veel mensen dan wel het paasmenu in dit geval? Nou, dat is ook weer verschillend. Het is, een kerstmis is het 100% menu? Kerstmenu. Pasen, en zeker op de lunch kan dat nog wel eens verschillen. Dan heb je ook wel de Belgen die zeggen nou ik wil liever à la carte eten. Dus dat is best wel een stuk moeilijker. Inkoop, welke kant zal het opgaan? Ja, want jullie zitten hier letterlijk op de grens van twee landen. Ook wel een beetje twee eetculturen. Dus je zegt in wezen dat Belgen iets meer de neiging hebben om à la carte te eten dan menu. Dat is, En de Belgen zullen zeer waarschijnlijk beginnen met champagne. Ja, dat moet goede koude glas champagne. Die zien dat ook, zeker een lunch, als een feest.
Dat is dat. Traditie. Ja. Ja, de Matthäus Passion, dat hoort bij Pasen, maar ja, Pasen, sommigen beginnen het al lente te noemen, inclusief de verstopeieren. Ja. In hoeverre is de Matthäus Passion voor u nog verbonden aan Pasen en zou dat ook zo moeten blijven? Ik hou in ieder geval de paastradities echt wel in ere. De Matthäus Passion hoort inderdaad bij de vaste tijd, bij het lijden. En dat in deze tijd nu, met alles wat in België gebeurd is dat nog eens een keer extra. Het komt dan op het netvlies. Als je gewoon de teksten leest die bij die Matthäus Passion, die komen natuurlijk uit het evangelie, maar de manier waarop dat wordt gebracht, dat raakt altijd. Muziek raakt, de tekst raakt, blijft actueel. In hoeverre verschilt deze uitvoering weer van de voorgaande jaren? Nou ja, elke uitvoering verschilt van de vorige jaren omdat er andere solisten zijn, omdat er een ander dirigent is, een andere muzikale insteek. Maar uiteraard vooral omdat we weer terug zijn in de zaal. We zijn in het Vrijthof in plaats van de Theresiakerk. En was de gedachte, het klinkt misschien toch beter in de zaal? Want op zich is een kerk wel een mooi decor voor een Matthäuspassie. Ja, dat klopt. Een kerk is een heel mooi decor voor een Matthäuspassie. Echter, de akoestische kwaliteiten van deze zijn zoveel beter. Dus in de Theresiakerk heb je wellicht 200, 300 goede plaatsen. En voor de rest hoor je het concert dubbel. Omdat je gewoon van de zijkanten dingen terug hoort. Nou, dat is hier niet. Dat is hier niet. En we dachten nee, we gaan terug naar de zaal. We kleiden het een beetje aan dat het er goed uitziet. Want een Matthäuspassie kun je zowel in een kerk als ook in een concertzaal doen. Het moet u zoveelste Matthäus Passion zijn. In ieder geval als toehoorder op zijn minst. Nou, meestal ben ik als priester van de parochies in de Goede Week natuurlijk met andere diensten bezig. En ik ben een paar keer in Naarden ook geweest, maar ook vroeger hier. Maar de laatste jaren jammer genoeg niet. Het is natuurlijk een geweldige prestatie als je met verschillende groepen dit werk kunt zingen. Dat is ongelooflijk. Bovendien, je moet ook niet meteen zeggen dit is goed of minder goed. Maar het is een stuk getuigenis, dat is zo chic. Soms dan raak je ook helemaal even geëmotioneerd ook. Hè? Het is vanavond helemaal uitverkocht. Ja. Is het dat met Paas in Nederland of in Limburg ook nog in de kerk op Paaszondag? Dat is veel moeilijker en op Pinksters nog minder moeilijk. De Matthäus Passion, dat gaat in wezen over het lijden van Christus. Ja, hè? Ja, dat lijden, dat is deze week wel erg letterlijk en actueel. Daarom, dat vind ik ontzettend erg. En daarom is het misschien goed dat we ons heel even ons laten voeden door die puurheid. Te zeggen, wie zijn we als mensen dat ons dat overkomt. Hebben we dat aan onszelf dat niet kwaad woekert. Het kwaad woekert in Judas, maar het woekert op een ogenblik in die totaliteit. En je kunt het niet aangeven, want elke keer wordt het gedwarsboomd door de anonimiteit. Het kwaad verbergt zich en het komt onverhoeds op. Het geniep, dat is het erge van alles, het geniepige daarvan. Ik ben een enorm groot Bach-liefhebber. Okay. Niet alleen van de grote koorwerken, hè, want dat is een meesterwerk, maar je hebt ook de Johannespassie of de Hoge Messen. Die tijdloos zijn. Nu, bijna alle werk van Bach is tijdloos. Als je ook de kamermuziek en neem bijvoorbeeld de sonates en partitas voor viool solo,
is van zo'n enorme schoonheid dat het eigenlijk universeel is. Hè. Dus samen met Beethoven en zo'n Beethoven, Mozart toch van de tijdloze Schubert ook, vind ik, van de tijdloze componisten. Hè. De Matthäus Passion, dat heeft toch ook iets te maken met lijden, hè? Het lijden van Christus. Dat is deze week nogal actueel eigenlijk. Hè? Ik denk dat is zeer actueel. Dat is zeer actueel. Een verschrikkelijke gebeurtenis natuurlijk. Maar ik denk dat muziek daar een troostende rol kan spelen. Dat is ook eigenlijk ook alle podiumkunsten hebben vaak een vorm van troost in zich. En wat zo belangrijk is, dat die troost, en dat is heel eigen aan het theater, maar ook bij iedere concertbeleving, is als mensen samen iets delen, kunnen beleven, dat een enorme kracht ook geeft. Maar het is een soort balsem, zeg ik. Het kan een balsem zijn op de wond, het kan ook een soort van... Er zit een enorme kracht in de kunst, maar het is een krachtloze kracht, zegt men vaak. Het is heel fragiel, heel kwetsbaar, maar als je het samen beleeft, kan het ook een enorme schoonheid en energie en troost ontwikkelen. En dat hebben we zeer sterk nodig in deze heel zware tijden. Het brengt ons samen en het geeft ons ook het gevoel, het belang van de kunst en het belang van de humaniteit daarin is een heel belangrijk iets in deze tijden. En kunnen we dat samen ook delen hier, dat is zo mooi. Dat geeft ons veel kracht ook.